Ik zei dat bij feestelijke gelegenheden de zon van de partij zou zijn. Die is vandaag van de partij. Dus welkom op deze feestelijke namiddag. Pioniers wisten hoe belangrijk het was om allochtone mensen de kans te geven Nederlands te leren. Wij vieren vandaag het 5-jarig officieel bestaan van het huis, maar de grondvesten waren al jarenlang ervoor gegoten door de pioniers. Dus een hartelijk dank en proficiat aan Hilda en Steven voor het gebouw dat zij eigenlijk mogelijk hebben gemaakt. In de voorbije 5 jaar werden in dit huis meer dan 20.000 mensen, allochtone mensen, op weg geholpen naar lessen Nederlands. Vandaag, op dit moment, volgen ruim 5.000 cursisten Nederlands in de ganse provincie. De crisis kwam en de eerste die eruit vielen waren de allochtone werknemers. En het doekje voor het bloeden was dat die de taal niet kenden. Beste mensen, dit betekent 2 dingen. 1. Geloof nooit degene die niet taalkennis als grote oorzaak van alle maatschappelijke ellende aanzien en de schuld leggen bij de anderstaligen. Dit zijn valse beschuldigingen. 2. Ja, het is meer dan aangewezen dat de anderstalige Nederlands leert om te kunnen werken. Want dit is een betere garantie voor een betere samenleving. En ja, in het huis vertrekken wij van deze positieve instelling. En om dat te ondersteunen, hebben wij in het huis zo'n goede ploeg klaarstaan. U komt de eer toe van de viering van vandaag. Is het moeilijk om bedrijfsleiders daarvan te overtuigen dat het belangrijk is? Want onder meer het Huis van het Nederlands Antwerpen heeft, maar ik weet niet of het in half uur voor ook gebeurd is, een brochure Klare Taal rendeert, specifiek op taalbeleid binnen bedrijven. Maar zijn die bedrijfsleiders daar zelf van overtuigd dat het nodig is? Of is het constant masseerwerk? Dat kost wel enige masseerwerk en 2 jaar geleden ging dat gemakkelijk weg als nu. Hele andere sector, ik draai me nu naar links. Mevrouw Steverlink, het volwassenenonderwijs, in welke mate u kent de Huizen van het Nederlands vanaf de eerste minuut, maar u heeft hen ook zien evolueren en u heeft ook gezien dat ze ondertussen bezig zijn met taalbeleid. In hoeverre stelt u dat vast in het volwassenenonderwijs? In het volwassenenonderwijs stellen we dat op verschillende manieren vast. Dus de expertise ligt bij het huis, niet bij de CVO's zelf? Ja, blijkbaar wel, hè. Leonard, wie zijn we nog iets vergeten? We hebben hier de bedrijven, de stad, we hebben de CVO's. Wat doen jullie nog op het gebied van taalbeleid? Ja, wat doen we nog? Naast de decretale opdracht, de niveautesten zijn ook nog nieuw erbij sinds enkele jaren tot op een bepaald niveau. Wat ik toch ook even in de aandacht wou brengen is onze contacten die we hebben met vrijwilligersorganisaties. Is het niet zo dat er veel diensten naast elkaar bezig zijn die gewoon niet weten dat ze met hetzelfde bezig zijn? En als ze het wel weten, die een beetje elkaar concurreren? Ja, het is altijd een gevaar natuurlijk. En rond taal gebeurt er op dit moment enorm veel. En zeker ook taalbeleid is als begrip en als idee, als project, komt op heel veel plaatsen boven. Steveling, toch ook aan u nog even de vraag. Hoe ziet u de evolutie van het Huis van het Nederlands in het verhaal wat we nu net gehoord hebben, die afstemming? Ja, ik denk dat ze hebben een hele weg afgelegd op 5 jaar tijd. Maar er zijn nog een aantal puntjes die anders kunnen, wellicht beter kunnen. Het was de bedoeling dat jullie dat konden inkijken, maar dat is eigenlijk een boekje vol met activiteiten, cursusaanbod, vrije tijdsaanbod, waar per activiteit wordt gezegd welke kennis van het Nederlands je nodig hebt. Dat is een initiatief rond taalpromotie eigenlijk. Is zoiets ook een taak voor de Huizen van het Nederlands? Ik zal misschien even vragen aan mevrouw Braast eerst. Ik vind het in ieder geval een fantastisch initiatief. Het is een manier om mensen te laten kennismaken met het vrije tijdsaanbod en dan nog op een laagdrempelige manier. Dit soort van zaken zien jullie ook zitten? Ja, zeker. Ja, ik denk dat we met alle huizen zoiets heel graag zouden doen. En we merken ook wel, dus ook binnen onze sector is er wel wat uitwisseling. Het Huis van Brussel heeft ons vorming gegeven op welke manier dat we dat kunnen organiseren, op welke manier dat we dat moeten implementeren. We krijgen het materiaal, dus ook die uitwisseling loopt. Ja, we zouden daar zeker Onze lees- en denkers, we hebben er iets terug. Ik heb daar
perfect lukken. Daar moet natuurlijk ook altijd voor betaald worden. Met welke middelen zal dat? Wanneer gaat dat door? Ik denk dat hier nog veel stof tot gesprek in zit, eventueel op de receptie straks. Ik zou alle deelnemers aan dit gesprek willen voorlopig bedanken. Freek de Witte van Fonka, Alessandra Schepen van Mechelen, mevrouw Graas van het kabinet van Bourgeois, mevrouw Steverlink en mevrouw Arthuis. Hebben met ons nog goed meegeluisterd. Dat zijn de mensen van Inspiratie, zoals daarnet is aangekondigd. Zij hebben zeker hier wat van opgestoken en zijn van plan daar ook nog iets mee te doen. Dus ik zou zeggen, wij verlaten nu even het podium, want zij nemen het in. Ik dank u hartelijk voor uw aandacht en ik hoop dat jullie straks op de receptie nog een beetje kunnen samenspreken over de toekomst van het jarige Huis van het Nederlands. Ik dank u. We hebben nog een niveautest voor wij gaan spelen. En dat is geen taaltest, maar dat is een motorische test. Voor ons te weten, hoe gaan we spelen. Ik ga jullie even vragen om jullie handen voor u te houden, zoals mij. En dan moet je kijken, dus misschien moet je een beetje schuiven als een klaar in de weg staat. De bedoeling is dat u, het gaat over reactievermogen, de bedoeling is dat u klapt op het moment dat u het ook klapt. Oké? Ben je klaar? Die is slecht, amai. Je werd er voorbereid. Zo, misschien kan het Huis van het Nederlands daar iets mee doen, zo'n taalbeleid. Dat je in plaats van alleen maar verbaal bezig bent, dat je ook de taal fysiek gaat benaderen. In die zin dat als je als werkgever iets moet vertellen aan je werknemers, dan ga je niet alleen verbaal doen, maar ook fysiek. Ja? Dus we gaan even testen. Hier, jullie zijn werknemers van een bedrijf en ik ben jullie werkgever. Ja? En ik moet een bepaalde boodschap komen brengen aan jullie. Goedemiddag, beste werknemers hier in ons groot chemisch bedrijf. Op deze zonnige namiddag heb ik echter wel een slechte boodschap aan jullie mede te delen. Ik wil dat jullie allemaal rustig blijven, dat er geen paniek uitbreekt als ik mijn slechte boodschap aan jullie zal koppelen, maar we zitten met een lek. En het lek is gelegen op een plaats die toch wel een andere dingen doen als wij zorg dragen voor de gemeente waar wij in gevestigd zijn. Dus ik zou willen vragen, kan iedereen deze zaal rustig verlaten, neem elkaars hand vast, we maken één grote ketting naar buiten en dan zullen wij verder overleggen over hoe wij deze lek zullen aanpakken. Ik dank u voor uw aandacht.